heb soms het gevoel alsof ik heel veel kritiek geef aan de Surinaamse gemeenschap. Die kritiek is echt geen haat, die kritiek is gewoon echt liefde. Ik ben zo trots dat allebei mijn ouders in Suriname geboren zijn. Dat mijn oma een Maron vrouw is, dus mijn moeder ook. En dat ik ook Maron bloed heb. Ik ben zo blij en zo trots dat wanneer ik naar Suriname ga, dat ik me thuis voel. Al het eten daar lekker is. Dat ik onder mijn mensen ben. Niemand pakt dat van mij af. Niemand, geen enkel land, geen enkel geloof, geen enkel politieke systeem. Niemand pakt het van me af, echt waar. Dus ik wil deze video maken ter ere van de Surinaamse cultuur. En dit is wat ik echt mooi vind aan de Surinaamse cultuur. Ik vind het gewoon heel mooi hoe Surinaamse mensen met emoties omgaan. Wij Surinamers, wij geven geen limiet aan hoe we onze emoties uiten. Ik ga je een voorbeeld geven. Ik heb een nichtje van 3 en ik ging een keertje haar ophalen bij de opvang. En dan was een witte lijster aan het werk. En toen ze ons zag, dus ik was met haar moeder, dan waren we samen. En we hadden haar op. Ze was zo blij. Ze ging helemaal springen en gillen en zo. En die lijster zei tegen haar, ja, doe maar rustig, doe maar rustig. Ze zei, nee. Ben je zo blij om ons te zien? Ben je zo blij? Ik ga nog meer aanmoedigen vanuit je gevoelens, vriendin. Want je bent blij. Dat mag gezien worden. Toen op dat moment merkte ik het verschil in hoe vrij je bent in je gevoelens uiten. Dat het niet vanzelfsprekend is. En natuurlijk, wanneer we boos zijn we ook echt boos. Maar wanneer we lief hebben, hebben we ook echt lief. En dan ben ik zo trots op wanneer iemand overlijdt, toch? In de Surinaamse gemeenschap. Je hebt Dede Ossos, je hebt Poen Mofos. Er wordt zoveel eer gegeven aan degene die er niet meer is. Het leven van diegene wordt gevierd. Begrafenissen zijn bijna een feest gewoon. We gaan niet in het zwart en treuren en even een traantje wegpinken. Nee, wij gaan huilen, we vallen flauw. We geven onze gevoel, onze verdriet, alle ruimte. En ik ben daar zo trots op. Dat moeten we ook echt niet verliezen. Wij mogen dat waarderen van onszelf. Weet ik het allermooiste vind aan wanneer iemand overlijdt? Die poelmoffos. Wanneer je, zeg maar, dicht bij familie van je overlijdt. Omdat je diegene wilt laten overgaan op een vredige manier. Zorg je ervoor dat diegene dingen kan loslaten. Diegene is wel al dood, maar diegene kan dingen loslaten. En hoe gebeurt dat? Doordat degene die strijd of vijandschap tussen elkaar hebben of ruzie hebben, het gaan uitpraten met elkaar. Voordat diegene wordt begraven. En voordat diegene de grond ingaat of gecremeerd wordt. Is alles opgelost. Of niet opgelost, maar uitgesproken. Wij zwarte mensen waarderen het leven. Dat vind ik zo mooi. Rouwen. In de Surinaamse gemeenschap 40 dagen. 40 dagen rouwen wij. Het is ook zichtbaar als je de witte hoofddoek dragen. Wie de vrouw is, je ziet wie de kinderen zijn. Het is allemaal heel erg duidelijk. Op het moment dat iemand overlijdt, komen familieleden van ver, zelfs hier in Nederland. Ik weet niet hoe het in Suriname is, want daar heb ik er nog nooit meegemaakt. Maar hier in Nederland komen familieleden uit Limburg, uit Tilburg, uit Zwolle, uit Friesland, uit Almere, uit Den Helder. Ze komen allemaal om jou te steunen. Als het maar één dag dat ze met je blijven. Ze komen allemaal om jou te steunen. Dat vind ik zo prachtig. En wanneer diegene begraven wordt, toch? Ze worden zoveel mooie spullen in hun kist gezet. Je geeft gewoon diegene zoveel eer van wie jij was, heeft betekenis voor ons gehad. Jij bent niet zomaar weg. We zullen jou nooit vergeten. Jij bent een deel van wie wij zijn. Ik heb 1 keertje iemand echt heel dichtbij verloren. En daar moest ik de laatste dagen ook echt aan denken. Hij is weggegaan toen hij begraven werd. Hebben we een band uitgehuurd. Niemand had zwart aan, want het feit dat hij heeft geleefd is zo waardevol en zo vreugdevol. We gaan hem niet zwarte kleren aandragen, sorry. Jouw leven is nog waardevol voor ons. We houden jou in leven die 40 dagen. Want we halen herinneringen op. Weet je, ATD gaan we met elkaar herinneringen ophalen. We gaan lekker eten, we gaan lachen met elkaar. We gaan diegene zijn leven vieren. Al was het leven kort, je was er. En dat jij er was, zal nooit vergeten worden. Wij, zwarte mensen, waarderen het leven. Dat is iets wat ik de zwarte mensen wil meegeven. Wij mogen er zijn. Wij moeten er zijn. Wij zijn zo waardevol. Hoe wij het leven waarderen. Come on. Come on. Dat is ook waarom ik zoveel opbouwende kritiek geef aan de Surinaamse gemeenschap. Omdat ik wil dat we nog meer groeien. Dit moeten we vasthouden. Sommige dingen moeten we loslaten. Dit moeten we absoluut vasthouden. Dankjewel dat ik Surinaams mag zijn. Echt waar. Gado is echt een blessing.